yeah. 딱 한 번만 no rules. 모른 척 해줘 lights off tonight. 넌 참을 수 없을 것 같아 losing myself. Yeah, yeah. 이제는 turning back. 불가능해 난 점점 더 깊은 너 눈에. 눈을 짜릿해 난 눈을 감을래. 다시는 돌아갈 수 없을 것만 같아 out of control. 내리감 취하는 just fast fast spotlight. 비출수록 어둠 속으로 빨려들어. 같이 보이는데 I know it's not right. I can't stop me, can't stop me. 내 앞에 놓여진 이 red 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 light. 건너편에 너와 난 예쁜 너를 맞춰. 느끼고 싶어 짜릿한 highlight. Can't stop me, can't stop me. Risky risky wiki wiki this is an emergency. Happy happy somebody stop me cause I know I can't stop me. 대변하고 있잖아 근데 가고 있잖아. 이러고 싶지 않아 내 안에 내가 또 있나봐. 나는 원하는데 원하는 게 안 돼. 끝이 난 싫은데 I can't stop me, can't stop me, can't stop me. 나를 감시하는 just one spot spotlight. 비칠수록 어둠 속으로 빨려들어. 끝이 보이는데 I know it's not right. I can't stop me, can't stop me. 내 앞에 놓여진 이 red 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 light. 건너편에 너와 나 이미 눈에 맞춰. 느끼고 싶어 짜릿한 highlight. I can't stop me, can't stop me. Yeah, yeah, I can't stop me, can't stop me. 이러지도 못하는데 잘하지도 못하네. 그저 바라보며 baby baby baby. 내 상처만의 이름과 함께 스마일은 안내 baby. 아직 그리 모르는 사이인데 아무거나 걸쳐도 아름다워. 거울 속 팬들이 있어 하는 패션 show. 이번엔 정말 깎아 내가 먼저 타. 타진 분인걸 매번 타진 분인걸. 나나나나나나 콧노래가 나오다가 나도 몰래 눈물 날 것 같아. 아닌 것 같아 내가 아닌 것 같아. I love you so much. 이미 난 다 같다고 생각하는데 저면 내 맘인데 왜 내 맘대로 할 수 없는 건데. 밀어내릴까 하면 할수록 자꾸 끌려. 왜 자꾸 끌려 baby. I like TT just like TT. 이런 내맘 모르고 너무해 너무해. I'm like TT just like TT. Tell me that you be my baby. 어처구니 없다고 해? 얼굴값을 못한대. 천일 위로 한대 baby baby baby. 미칠 것 같아 이 와중에 왜 눈 뜨고 고픈 건데. 하루 종일 먹기만 하는데 매매매매 아무지도 없는 일만 따지. 종일 앉아있다가 엎드렸다 시간이 획획획. 피부는 왜 이렇게 더 칙칙. 자꾸 틱틱거리고만 싶지. 나만 귀찮게 계속 왜 나나나나나나 콧노래가 나오다가 나도 몰래 짜증날 것 같아.
터질 뿐인가 매번 터질 뿐인가 이 세상 다 컸다고 생각하는데 어쩌면 내 맘인데 왜 내 맘대로 할 수 없는 건데 밀어내려고 하면 할수록 자꾸 끌려 왜 자꾸 끌려 babe I'm like TT just like TT 이런 내맘 모르고 너무해 너무해 I'm like TT just like TT tell me that you be my baby 지금 하늘 구름색은 tropica해 저 태양 빨간 빈디 두불 같아 Oh tell me I'm the only one babe I fancy you I fancy you fancy you Strangers 댓글에 난 장미 같아 괜찮아 정도는 겁나지 않아 더 세게 붙잡아 내 맘은 좀 위험할 거야 너 위험할 거야 baby 달콤한 초콜릿 아이스크림처럼 녹아버리는 지금 내 기분 so lovely 깜깜한 우주 속 가장 반짝이는 저별 그 옆에 큰 네가 거기 나 fancy you 아무나 원하지 않아 Hey I love you 그냥 너 fancy you 꿈처럼 행복해도 돼 Cause I need you fancy you 너가 먼저 좋아하면 어때 fancy you 지금 너에게로 갈래 fancy baby 난 정말 아무것도 못하네 Oh my mayday 이러다 큰일 날 것 같은데 bang bang 머리가 허리들릴 시대 어쩌면 좋아 이게 맞는 건지 몰라 SOS dream 너란 바다의 잠수함이 돼 매일 birthday 달콤해 너와 나의 fantasy dream dream 마치 꿈 같아 보고 싶어봐 요즘 나 지금 메시지 랄랄라 baby 달콤한 초콜릿 아이스크림처럼 녹아버리는 지금 내 기분 so lovely 깜깜한 우주 속 가장 반짝이는 저별 그 옆에 큰 네가 거기 나 fancy you 아무나 원하지 않아 Hey I love you 그냥 너 fancy you 꿈처럼 행복해도 돼 Cause I need you fancy you 너가 먼저 좋아하면 어때 fancy you 지금 너에게로 갈래 fancy 연유처럼 꼭 사라질까 가득히 담아 두 눈에 담아 생각만으로 포근해져 몰래 들려줘 나만 놓지 않을래 거기 나 fancy you 아무나 원하지 않아 Hey I love you 그냥 너 fancy you 꿈처럼 행복해도 돼 Cause I need you fancy you 너가 먼저 좋아하면 어때 fancy you 지금 너에게로 갈래 fancy boya, no. I know you get the feels. Boya, no. I'm so curious about you, boy. Wanna keep it cool, but I know every time you move, got me frozen. I get so shy, it's obvious. Catching feels like butterflies. If I say what's on my mind, would I hit bullseye? Dude, I'm ready, aim and fire. Baby, feel like Cupid's on life. Oh, yeah, tonight. Yeah, tonight. If your heart beats so say when let me know. Cause I boom, boom, boom from head to toe. When I know love, it is such a funny thing. A mystery, oh Lord. Gotta get to know you more. Cause I can feel it
tell me baby what's the deal. Oh, one look and I know it baby, my eyes reveal that you give me the feel. So yeah, on my heart, oh yeah, never let it go, oh oh, no never let it go, oh oh oh. Lightning straight to my heart, oh yeah, I got all the feels for sure, yeah, I got all the feels for ya. Boy, I know, I know I get the feels. Boy, I know, I know you feel it too. Boy, I know, I know I get the feels. Boy, I know, I know you feel it too. 설레나 me like it, me like it, like it, like it, me like it, like it, like it. 두둥. Me like it, me like it, like it, like it, me like it, like it, like it. 두둥. 자꾸 드러내고 싶지, 자꾸만 사소한 듯 하나까지 전부 다 작은 얼굴 속에 내가 제일 예뻐 보이고파. 아직은 감정 이런 내 맘을 꾹꾹 맛보린다는 것 정말 귀찮은 거 그렇다고 절대 대충할 수가 없는 것. 내 가슴 뛰게 해 이건 네가 몰라야만 돼. 그러면서 뻔뻔하게 Baby 그림 빠빠빠 립스틱을 맘맘마 내 나에 담아볼까 예쁘게. 이거 보면 웃어줘 그리고 꼭 눌러줘 저 밑에 앙증맞고 say 빨간. 근데 좋아요란 말을 건네 내 맘 표현하기엔 부족하네. 근데 좋아요 잠도 못하고 지각하게 돼도 좋은걸. 설렌다 me like it, me like it, like it, like it, me like it, like it, like it. 두둥. Me like it, me like it, like it, like it, me like it, like it, like it. 두둥. 숨을 훅 참아 지퍼를 올리게 다시 한번 허리를 훅 으라차차차 다이버터 베이베. 세상엔 예쁜 옷이 너무나도 많고 많아. Baby 그림 빠빠빠 립스틱을 맘맘마 내 나에 담아볼까 예쁘게. 이거 보면 웃어줘 그리고 꼭 눌러줘 저 밑에 앙증맞고 say 빨간. 근데 좋아요란 말을 건네 내 맘 표현하기엔 부족하네. 근데 좋아요 잠도 못하고 지각하게 돼도 좋은걸. 그저 바라보고 있지 아무 말도 할 수 없지. 조금만 더 다가와요 내 맘 알아줘요. 더 이상 감추고는 싶지 않아. 오늘따라 기분이 꿀꿀해 안 그런 척 해봐도 슬프니. 반응 없는 것 때문에 삐져눈 들이쳐 친구들이 나오라고 불러내. 잠깐만 연락이 이제야 오는 걸 후. 하루 종일 기분이 왔다 갔다 올 때가 또 다시 신나서 춤추네. 설렌다 me like it, me like it, like it, like it, me like it, like it, like it. 두둥. Me like it, me like it, like it, like it, me like it, like it, like it. 두둥. 메릴리는 벨벨벨 이젠 나를 배려해줘. 배터리 낭비하기는 싫어. 꼼꼼한 봐 전화가 펑 터질 것만 같아. 몰라 숨도 못 쉰대 나 때문에 힘들어 심장이 떨어지네. 왜 그 말은 너무 예쁘대 자랑하는 건 아니고. 약간은 못 받아서 미안해. 친구를 만나느라 샤샤샤 만나긴 좀 그렇고 미안해. 좀 이따 연락할까 이래. 저러지마 할만하지 않아.
여기까지 들려 땀에 젖은 전화기가 여기서도 보여 바로바로 대답하는 것도 매력 없어 메시지만 읽고 확인 안 하는 건 기본 너무 심이 나보 이러다가 지칠까봐 걱정되긴 하고 안 그럼 내가 더 빠질 것만 같아 답장을 못해줘서 미안해 친구를 만나느라 샤샤샤 만나긴 좀 그렇고 미안해 좀 이따 연락할게 later 저러지마 어디 가지 않아 헤어질게 너의 baby 너무 빨리 싫어 성의를 더 보여 내가 널 기다려줄게 Try to baby 좀 더 힘을 내 여자가 쉽게 마음을 주면 안 돼 그래야 네가 날 더 좋아하게 될걸 태연하게 연기할래 아무렇지 않게 내가 널 좋아하는 맘 모르게 Just get together and then baby turn up 또 네가 좋아 상처 입을까봐 걱정되지만 여자니까 이해해주길 속마음 들킬까봐 고민아 지금처럼 조금만 더 다가와 그리 오래 걸리진 않아 Just get together and then baby turn up yeah. Real man yeah. Gotta see you love me like a real man Real man yeah. Real man yeah. Gotta see you love me like a real man Turn up baby 좀 더 힘을 내 여자가 쉽게 마음을 주면 안 돼
보냈다 힘들죠. 어디 걷고 있어도 빨간 바닥인 거죠. 레드 카펫 같은 기분 모두 쳐다보죠. 어떤 사람은 어머님이 누구냐고 신선하게만 걸어도 아무 느낌이 안 들죠. 하지만 나도 누군가하고 사랑에 빠져보고 싶어 baby. 잘 들어요 단 한 번도 느껴본 적 없는 걸 알게 해주는 사람 기다리고 있는 걸 얼마가 돼도 기다리고 싶어. I just wanna fall in love. 어떻게 내가 움직일 수 없게 날 우아우아하게 만들어줘. 가짜 가짜 진심 없는 가짜 제가 잘가 우아하게 해. 이제 더 할 말이 없게 날 우아우아하게 만들어줘. 랄랄라 말만 하지 말고 느껴지게 우아하게 날 봐, 거봐, 또 두 번 봐. 한 번 지나치고 등을 돌려 쳐다봐. 커다라도 항상 빛나. 하지만 내가 제일 빛나. 낮은 신발 신어도 가치는 high. 머릿속에 네 영화 속 같은 랄라라. 잠이 눈이 지나갔네. 생각만 해도 떨리네. 이제는 너도 누군가하고 사랑해 빠져보고 싶어 baby. 잘 들어요 단 한 번도 느껴본 적 없는 걸 알게 해주는 사람 기다리고 있는 걸 얼마가 돼도 기다리고 싶어. I just wanna fall in love. 어떻게 내가 움직일 수 없게 날 우아우아하게 만들어줘. 가짜 가짜 진심 없는 가짜 제가 잘가 우아하게 해. 이제 더 할 말이 없게 날 우아우아하게 만들어줘. 랄랄라 말만 하지 말고 느껴지게 우아하게 무하고 만나 시작하기 싫어. 쉽지 않은 여자 그게 나인걸. Turn it up. Let me see how you gon' treat me. Ain't no easy, but think about it twice. Let me see how you gon' treat me. Ain't no easy, but think about it twice. 어떻게 내가 움직일 수 없게 날 우아우아하게 만들어줘. 가짜 가짜 진심 없는 가짜 제가 잘가 우아하게 해. 이제 더 할 말이 없게 날 우아우아하게 만들어줘. 랄랄라 말만 하지 말고 느껴지게 우아하게 우아하게. Hey boy, look, I'm gonna make this simple for you. You got two choices, yes or yes. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 하나만 선택했어 yes or yes. 내가 이렇게도 이기적이었던가 뭔가 이렇게 갖고 싶던 적 있었나 다 놀라 내 뻔뻔한
누구도 복잡하게 고민할 필요 없어. 정답은 yes yes yo. 어떤 이기심도 자극하는 너의 눈과 널 향한 호기심이 만나서 타올라 떠오른다 My heart boom boom boom. 조금 쉽게 말하자면 눈물 골라도 날 만나게 될 거야. 너 죽는다 하긴 해도 억지라고 해도 절대 후회하지 않게 해줄게. 뭘 고를지 몰라 준비해봤어. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 네 마음을 몰라 준비해봤어. 하나만 선택해봤어 yes or yes. 싫어는 싫어 나 아니면 우리 선택을 존중해. 거절은 거절해. 선택지는 하나 자 선택은 네맘 너 it's all up to you. Maybe I don't know Maybe I don't know. 좀 더 선명하게 네 맘을 내게 보여봐. 귀 기울여봐. 무슨 소리가 들리지 않니? 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 하나만 선택해 어서 yes or yes. 하나도 못해서 yes or yes or yes. 골라봐자 선택은 네 맘. 뭘 고를지 몰라 준비해봤어. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 네 마음을 몰라 준비해봤어. 하나만 선택해 어서 yes or yes. 싫어는 싫어 나 아니면 우리 선택을 존중해. 거절은 거절해. 선택지는 하나 자 선택은 네맘 it's all up to you. 하나만 선택해 어서 yes or yes. 이러지도 못하는데 잘하지도 못하네. 그저 바라보며 baby baby baby. 내 상처만의 이름과 함께 말은 안내 baby. 아직 그리 모르는 사이인데 아무거나 걸쳐도 아름다워. 거울 속 팬들이서 하는 패션쇼 이밤 난 정말 걸까? 내가 먼저 타. 타진 분인걸 매번 타진 분인걸. 나나나나나나나 그 노래가 나오다가 나도 몰래 눈물 날 것 같아. 아닌 것 같아. 내가 아닌 것 같아. I love you so much. 이미 난 다 컸다고 생각하는데 어쩌면 내 맘인데 왜 내 맘대로 할 수 없는 건데. 밀어내려고 하면 할수록 자꾸 끌려. 왜 자꾸 끌려 baby. I like it just like it. 이런 내 맘 모르고 너무해 너무해. I'm like it just like it. Tell me that you be my baby. 어처구니 없다고 해? 얼굴값을 못한대. 천일 위로 안돼 baby baby baby. 미칠 것 같아 이 와중에 왜 눈 뜨고 고픈 건데. 하루 종일 먹기만 하는데. 맘맘맘맘 아무지도 없는 이름만 따지. 종일 앉아있다가 엎드렸다 시간이 획획획. 피부는 왜 이렇게 또 칙칙. 자꾸 틱틱거리고만 싶지. 나만 귀찮게 계속 왜 나나나나나나 그 노래가 나오다가 나도 몰래 짜증날 것 같아. 너날 것 같아. 이런 내가 아닌데. I love you so much. 이미 난 다 컸다고 생각하는데 어쩌면 내 맘인데 왜 내 맘대로 할 수 없는 건데. 밀어내려고 하면 할수록 자꾸 끌려. 왜 자꾸 끌려 baby. I like it just like it. 이런 내 맘 모르고 너무해 너무해. I'm like it just like it. Tell me that you be my baby. 혹시 이런 나를 알까요? 이대로 사라져버리면 안 돼요. 이밤 내 엄청 맑아가. 내가 먼저 타질 뿐인가.
저 배터리 낭비하기는 싫어. 자꾸만 봐 자꾸만 봐 전화가 펑 터질 것만 같아. 몰라 숨도 못 쉰대. 나 때문에 힘들어. 심장이 떨어지네 왜. 그 말은 너무 예쁘대. 자랑하는 건 아니고 약간은 못 받아서 미안해. 친구를 만나느라 샤샤샤샤. 만나긴 좀 그렇고 미안해. 좀 이따 연락할게 이래. 저러지마 할만하지 않아. 부르게 해줄게 baby. 아직은 좀 일러 내 맘 듣긴 일러. 하지만 더 보여줄래. Try to baby 좀 더 힘을 내. 여자가 쉽게 마음을 주면 안 돼. 그래야 네가 날 더 좋아하게 될걸. 태연하게 연기할래 아무렇지 않게. 내가 널 좋아하는 막 모르게 Just get together and then baby turn up. 안절부절 목소리가 여기까지 들려. 땀에 젖은 전화기가 여기서도 보여. 바로바로 대답하는 것도 매력없어. 메시지만 읽고 확인 안 하는 건 기본. 너무 심이 나보. 이러다가 지칠까봐 걱정되긴 하고. 안 그럼 내가 더 빠질 것만 같아. 답장을 못해줘서 미안해. 친구를 만나느라 샤샤샤. 만나긴 좀 그렇고 미안해. 좀 이따 연락할게 later. 저러지마 어디 가지 않아. 헤어질게 너의 baby. 너무 빨리 싫어 성의를 더 보여. 내가 널 기다려줄게. Try to baby 좀 더 힘을 내. 여자가 쉽게 마음을 주면 안 돼. 그래야 네가 날 더 좋아하게 될걸. 태연하게 연기할래 아무렇지 않게. 내가 널 좋아하는 막 모르게 Just get together and then baby turn up. 난또 네가 좋아. 상처 입을까봐 걱정되지만 여자니까 이해해주길. 속마음 들킬까봐 고민아. 지금처럼 조금만 더 다가와. 그리 오래 걸리진 않아. Just get together and then baby turn up. Yeah, real man, yeah. Gotta feel on me like a real man. Real man, yeah. Real man, yeah. Gotta feel on me like a real man. Try baby 좀 더 힘을 내. 여자가 쉽게 마음을 주면 안 돼. 그래야 네가 날 더 좋아하게 될걸. 태연하게 연기할래 아무렇지 않게. 내가 널 좋아하는 막 모르게 Just get together and then baby turn up. Hey boy, look, I'm gonna make this simple for you. You got two choices, yes or yes. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 하나만 선택했어 yes or yes. 내가 이렇게도 이기적이었던가. 뭔가 이렇게 갖고 싶던 적 있었나. 다 놀라 내
조금 쉽게만 하자면 눈물 골라도 날 만나게 될 거야. 너 죽는다 하긴 해도 억지라고 해도 절대 후회하지 않게 해줄게. 뭘 고를지 몰라 준비해봤어. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 네 마음을 몰라 준비해봤어. 하나만 선택해봤어 yes or yes. 싫어는 싫어 나 아니면 우리 선택을 존중해. 거절은 거절해. 선택지는 하나 자 선택은 네맘 너 it's all up to you. Maybe I don't know maybe I don't know. 좀 더 선명하게 네 맘을 내게 보여봐. 귀 기울여봐. 무슨 소리가 들리지 않니. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 하나만 선택해 어서 yes or yes. 하나도 못해서 yes or yes or yes. 골라봐자 선택은 네 맘. 뭘 고를지 몰라 준비해봤어. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 네 마음을 몰라 준비해봤어. 하나만 선택해 어서 yes or yes. 싫어는 싫어 나 아니면 우리 선택을 존중해. 거절은 거절해. 선택지는 하나 자 선택은 네맘 it's all up to you. 하나만 선택해 어서 yes or yes. 그런 날이 있어. 갑자기 혼자인 것만 같은 날. 어딜 가도 내 자리가 아닌 것만 같고 고개는 떨궈지는 날. 그랬단 말은 내게 얼마나 내가 소중한지 말해주는 너의 그 한마디에 Everything's alright till I have nobody 애써 다 somebody 특별한 나로 변해. You make me feel special. 세상이 아무리 날 주저앉혀도 아프고 말들이 날 찔러도 네가 있어 난 뜻이 없어. That's what you do. How can I feel special. 아무것도 아닌 존재 같다가도 잘해줘도 늘 사람 같다가도 내 부르는 네 목소리에 I feel love. I feel so special.
매일같이 영화 속에서 나 집 속에서 나 드라마 속에서 사랑을 느껴 사랑을 배워 내일처럼 자꾸 가슴이 뛰어 두근두근거려 설레임에 부풀어 올라 궁금해서 미칠 것만 같아 언젠간 내게도 이런 일이 실제로 일어날까 그게 언제쯤일까
나 때문에 다 힘들죠. 어디 걷고 있어도 빨간 바닥인 거죠. 레드 카펫 같은 기분 모두 쳐다보자. 어떤 사람은 어머님이 누구냐고 신선하게만 걸어도 아무 느낌이 안 들죠. 하지만 나도 누군가도 사랑해. 빠져보고 싶어 baby. 잘 들어요 내 단 한 번도 느껴본 적 없는 걸 알게 해주는 사람 기다리고 있는 걸 얼마가 돼도 기다리고 싶어. I just wanna fall in love. 어떻게 내가 움직일 수 없게 날 우아하게 만들어줘. 가짜 가짜 진심 없는 가짜 제가 잘가 우아하게 해. 이제 더 할 말이 없게 날 우아하게 만들어줘. 랄랄라 말만 하지 말까 느껴지게 우아하게. 날 봐, 봐봐, 또 두 번 봐. 한 번 지나치고 등을 돌려 쳐다봐. 커다라도 항상 빛나. 하지만 내가 제일 빛나. 낮은 신발 신어도 갇히는 하이. 머릿속에 네 영화 속 같은 랄라라. 잠이 눈이 지나갔네. 생각만 해도 떨리네. 이제는 너도 누군가하고 사랑해. 나 잡아줘 싶어 baby. 잘 들어요 내 말. 단 한 번도 느껴본 적 없는 걸 알게 해주는 사람 기다리고 있는 걸 얼마가 돼도 기다리고 싶어. I just wanna fall in love. 어떻게 내가 움직일 수 없게 날
Een komisch verhaal over een ongelukkige huwelijk. In de drukke wijk van Vredenburg, waar de straten steil omlaag kronkelden tot de rivier, was het een dag die alles beheerste. De zon was nog maar net opgekomen, maar al maakte hij de ochtend warm en licht. Het blad van de straatbomen was nog wit van de nevel die de nacht had bedekt. In het centrum van de stad, bij het plein, stond een groepje mensen die het feest van de nieuwe jaren begon. Het was een zonnige zomeravond in de wijk Vredenburg, en de geur van frisse lucht en rook van de barbecues werd door de wind meegevoerd. Er waren mensen die zich in de winkels verspreidden, anderen genoten van het feest in het plein, en er was een gezellige sfeer die de stad bezielt. Eenzaam wandelde Marijn, een man van middelbare leeftijd, naar huis. Hij droeg een ouderwetse jas die hij altijd droeg, zelfs in de warme herfstseizoenen. Marijn had een lange reis achter de rug, en nu wilde hij alleen zijn om even rust te hebben. Hij was van plan om op zijn bank te gaan liggen en een boek te lezen. De stad was een kleine, maar welvarende stad, met een brede boulevard die door het centrum liep. De straten waren smal, maar ze waren betoverd door de mooie tuinen en parken. Marijn passeerde een winkel waar een koffiezetmachine aan de deur hing, en een boekwinkel waar een boekverslag lag. Marijn liep langs de kerk, die in een prachtige kleurenpalet van rode, witte en blauwe grasmonden was versierd. Hij zag een paar mensen die naar binnen keken en besefte dat het misschien tijd was voor een koffie. Hij ging naar binnen en bestelde een kop koffie, maar de barista, een vrouw die hij vaak zag, glimlachte alleen en schonk hem de koffie zonder iets te zeggen. De avond was warm en de stad was bijna verlaten toen Marijn thuis kwam. Hij ging naar zijn kleine appartement, waar de kamer donker en stil was. Marijn plofte op zijn bank neer en haalde een boek uit zijn tas. Hij begon het boek te lezen, maar zijn gedachten gingen steeds verder weg. Hij dacht aan zijn vroegere relatie met zijn ex-vrouw, Anna, die hij kort na elkaar had gehad. Ze waren een gelukkige paren geweest, maar dat was lang geleden. Marijn had een ongelukkig huwelijk gehad, waarin hij zich voelde alsof hij in een kluwen stof zat. Anna had altijd gewerkt en was nooit thuis geweest, terwijl Marijn altijd thuis gebleven was om het huis te onderhouden en de kinderen op te halen. Marijn voelde zich altijd onzeker, alsof hij altijd op zijn hoede moest zijn. Hij had altijd gewild dat Anna meer tijd met hem zou delen, maar dat was nooit gebeurd. Tijdens het lezen van het boek verloor Marijn zich in de helderheid van de schappen, maar zijn gedachten bleven altijd terugkeren naar Anna. Hij dacht aan haar lach, haar lichte hand, haar lage stem. Hij had altijd gewild dat Anna meer tijd met hem zou delen, maar dat was nooit gebeurd. Marijn kon zich niet concentreren op zijn boek en keek naar buiten. De straat was verlaten, maar hij zag de straatbomen en de huizen. Hij kon het gevoel van het leven in de stad voelen, en het leek alsof hij het allemaal kon proberen opnieuw. Hij besloot om Anna te bellen en hij belde haar direct. Anna antwoordde meteen en Marijn vertelde haar dat hij haar wilde zien. Ze waren samen opgegroeid en ze hadden een band die hij niet kon verbreken. Ze spraken over hun kinderen en hun leven, en Marijn merkte hoe blij hij was dat ze elkaar nog steeds konden zien. Ze besloten om een weekendje samen te gaan, en Marijn voelde zich beter. De toekomst van de mensheid in AI. Het donkere voorjaarslicht scheen door de ramen van de stad, makend de lucht glanzend. In de straten van de wijk Westergouw, waar de toekomst van de mensheid in AI stond op het spel, was de stemming gespannen. De zon scheen op de nieuwe bladeren, maar er was een schaduw die de mensen bezoedelde. Yves, een vrouw met een onmiskenbare kracht en een gedetailleerde blik op de toekomst, had haar kantoor in de grote hoofdkantoren van de stad. Het was een ruimte met grote ramen, die op de skyline van de stad uitkeken. De lucht rook naar elektriciteitsvloeistof en een zacht gezoem, het symbool van de AI die de stad leidde. Op een van de tafels lag een grote, ingevulde map. Yves keek naar het papier en haar ogen schitterden. Ze wist dat dit moment haar leven zou veranderen. Ze pakte het document aan en begon te lezen.
Een paar dagen later, op een zonnige zaterdagochtend, kreeg Yves een telefoontje van haar beste vriendin, Mariska, die ook bij de AI-firma werkte. Mariska vertelde haar dat ze een speciale vergadering had voor Yves. Yves vond Mariska op de bank in het comfortabele vertrek van de vergadering. Mariska was altijd het type vrouw dat bijna altijd in een lachsalvo uitbarstte, maar nu was er iets anders op haar gezicht. Er is iets, zei Mariska, iets wat we niet kunnen negeren. Yves knikte, maar was niet helemaal gerustgesteld. Mariska begon te vertellen over een mysterieuze ontdekking die door de AI-team was gedaan. Ze vertelde haar dat ze een nieuw AI-programma hadden ontwikkeld dat de toekomst van de mensheid probeerde te voorspellen. Yves was verbijsterd. Ze had nooit verwacht dat er zo'n project bestond. Mariska vertelde haar dat het programma een toekomstprognose had gemaakt waarin de mensheid een eeuwigheid lang in staat zou zijn om zichzelf te redden, maar met een drastische kostenverhoging. Yves staarde naar het document dat ze had ingevuld. Ze zag dat het over de toekomst van de mensheid in AI ging, en dat er een groot probleem stond. Ze begon te denken over de implicaties van deze toekomstprognose en hoe de AI-firma met deze informatie moest omgaan. De rest van de dag bleef de vraag in haar hoofd hangen: hoe kon ze deze informatie gebruiken? Hoe kon ze de mensen helpen om zich aan deze toekomst te aanpassen? Mariska was niet blij met de reactie van Yves. Ze vroeg haar hoe ze de informatie kon gebruiken, maar Yves was nog steeds in gedachten verzonken. De volgende dag was Yves klaar om haar conclusies te formuleren. Ze had besloten dat de AI-firma de toekomstprognose zou publiceren en dat het publiek zou worden geïnformeerd over de mogelijke gevolgen. Ze vroeg Mariska om haar hand in het vuur te leggen en samen maakten ze een plan om de toekomstprognose te publiceren. Mariska was blij met het idee en samen gingen ze met hun plannen naar de topmanagers van de AI-firma. Een week later werd de toekomstprognose officieel gepubliceerd. De media spraken erover en het publiek werd op de hoogte gebracht van de mogelijke gevolgen. Yves en Mariska waren trots op hun werk. Ze hadden een belangrijke rol gespeeld in het veranderen van de toekomst voor de mensheid. Het was een dag waarop Yves en Mariska wisten dat ze de toekomst van de mensheid in handen hadden. Een parapsychologische nachtwacht, onverwachte ontdekkingen. In de drukke, gure, heerlijke, westerse stad van Nieuwhaven, waar de zon zich langzaam achter de torens van de haven verdween, had de nachtwacht, een slanke vrouw met donker haar en ogen die glansden van onverzadigbare nieuwsgierigheid, haar post bezet. De avond was koel, maar de lucht vochtig en bedwelmend, en de stad was verlaten. Het was een avond zoals alle andere, gedempt en stil, met de geluiden van de stad in een soort zwijgen gehuld. Maar voor de nachtwacht was er altijd iets wat anders. Ze had al jaren op deze plek gewerkt en ze had genoten van de rust en het mysterie. Nu, in deze stilte, begon ze haar routine. Ze keek rond, controleerde haar apparatuur en wachtte, op haar hoede voor alles wat ongewoon kon zijn. De nachtwacht, die bekend stond als Lila, was een echte parapsycholoog, die in het geheim werkte aan experimenten die mogelijk niets anders waren dan absurd, maar die haar fascineerden. Ze had al verschillende dagen doorgebracht met het observeren van het verloop van de nacht, met behulp van haar speciale camera's en apparatuur die haar in staat stelde de minste beweging te detecteren. Een van haar camera's was geplaatst op de hoge, oude toren van het kerkelijk gebouw in het centrum van de stad, een gebouw dat nog steeds de aandacht trok van de lokale bevolking. De camera toonde een regelmatige, lege straat, met slechts een paar raven die zich boven de toren bevonden, maar Lila kon de camera's in haar kamer zien, waar ze de afbeeldingen op haar monitor bekeek. Eenmaal, terwijl ze op haar hoede was, zag ze iets wat haar verraste. Er verscheen een vage, schaduwachtige vorm die langzaam over de camera zweefde. Het was alsof een misje door de lens gleed, maar Lila wist dat dit niet zo kon zijn. Ze had de camera's in de toren gezet en ze waren gerustgesteld door de stabiliteit van de ruimte.
Lila's hart begon sneller te kloppen toen ze zag hoe de vorm langzaam op haar richting kwam. Ze haalde haar camera uit haar zak en opende de camera's toe, klaar om het moment vast te leggen. Toen de vorm dichterbij kwam, zag ze een klein, vreemd object dat bewoog. Het was een kleine, glinsterende bal die langzaam naar haar toe gleed. Het leek op een lucifer, maar was kleiner en had een felle gloed die de duisternis inriep. Lila's ogen werden groot van verbazing toen ze zag dat de bal op haar richting vloog. Ze kon zien dat het een menselijke vorm had, met een mond die open stond en een oor dat naar haar toe draaide. Ze wist dat dit niet logisch kon zijn, maar het was een feit dat de bal haar richting opvloog. Ze opende de camera en de bal vloog recht op de camera af. Hij bleef vlak bij de camera hangen, alsof hij wilde worden vastgelegd. Lila's handen trilden toen ze de knop van de camera drukte. De bal vloog weg, maar de camera had hem vastgelegd. De camera toonde een schaduwachtige vorm die op de camera vloog, een vorm die haar op een gevaarlijke manier in beslag nam. Ze wist dat ze dit moest documenteren, ook al was het onlogisch. Ze kon het niet laten. Het was een vreemde, onwerkelijke ervaring, maar Lila wist dat ze dit niet kon negeren. Ze zou de camera's in de toren blijven installeren en verder gaan met haar onderzoek. Misschien was dit de eerste van vele onverwachte ontdekkingen die de nachtwacht zou maken. De toekomst van menselijke vluchtelingen, een science-fiction verhaal. In de drukke stad van Amsterdam, waar de wolken soms zwaar van regen waren en andere keren als lichtjes van de maan en sterren, verbleef Alex. Hij had een klein appartement aan de rand van de stad, waar hij tijdens de nachten rustte. Het was een onmiskenbaar Amsterdamse stadsgeluid, de ruisende straatlantaarns, de stemmen van de mensen en de schepen die langzaam langs de haven varen. Een donkere nacht viel over de stad en Alex zat in zijn appartement, geconcentreerd op zijn computer. Hij was een kleine jongen met kort, donker haar en een gezicht dat altijd een vorm van verwachting droeg. Alex had een project, een idee dat hij al jaren probeerde uit te werken, een systeem voor het automatiseren van de verhuizing van mensen. De toekomst van vluchtelingen, zo noemde hij het project. Buiten begon het te regenen. De straten werden snel nat en de geluiden verduisterden. Alex was bezig met het laatste onderzoek, maar hij voelde zich onzeker. Het was een complex project en hij had nog steeds vragen. Hoe zou het werken? Wat als er problemen voorkomen? Het regende harder toen hij de computer uitdekte. Hij keek naar buiten, naar de regen die langs de ramen stroomde. Het was alsof hij een schaduw zag. Hij stond op, liep naar de open haard en begon te sproeten. Na een poosje werd de regen zachter en Alex voelde zich iets kalmer. Hij ging weer zitten en herinnerde zich zijn idee. Een soort robotische arm die mensen uitgevoerd kon worden, een systematische manier om mensen te helpen bij hun verhuizing. Een week later was Alex klaar met zijn idee. Hij had een concept voor een systeem dat mensen kan helpen bij hun vluchtelingenstatus en hun verhuizing. Maar hij was nog steeds onzeker. Hij moest het laten zien aan iemand die kon begrijpen wat hij wilde bereiken. Hij belde zijn vriendinnen, maar niemand leek te willen luisteren. Ze hadden allemaal andere zorgen. Toch bleef hij doorgaan. Een dag later werd hij gebeld door een politieagent. Ze hadden informatie over een vluchteling in de stad en ze wilden dat hij mee kwam kijken. Alex liep naar buiten en zag een man met een zware trek. Hij droeg een oud pak en had een grote tas. Ze liepen naar de politiebureau Draai en de man vertelde dat hij een vluchteling was, dat hij een nieuwe identiteit had gekregen en dat hij naar een nieuw leven wilde gaan. Alex luisterde aandachtig. Hij begreep hoe belangrijk dit was voor de man, en hij begon te begrijpen wat hij wilde bereiken. Vervolgens bracht Alex de man naar zijn huis en begon hij samen met hem een plan te bedenken voor het automatiseren van de verhuizing van vluchtelingen. Het was een lange, intensieve week.
Ze ontdekte dat de man een talent had voor technologie, en Alex begon te begrijpen hoe het werkte. Een paar dagen later stonden ze voor een grote, lege ruimte. Het was een oude fabriek die was omgezet in een laboratorium. Ze begonnen met het installeren van de eerste robotarmen. Ze werkten hard en deden alles wat nodig was. Toen het eindelijk klaar was, keken ze naar de robotarmen. Ze waren perfect. Ze zagen eruit als robots, maar waren ook net als mensen. Ze konden mensen helpen, en dat was precies wat Alex wilde bereiken. Hij liep naar buiten en zag de regen, die nu zachter was. Hij keek naar de robotarmen en begon te denken. Dit was het moment. Dit was de kans om een betere toekomst voor vluchtelingen te creëren. Hij keek naar de man en zei: dit is het begin van een nieuwe fase. We hebben een stap verder gekomen. De man knikte en Alex begreep dat hij iets had gevonden wat hij wilde bereiken. Hij had een idee.